En omdat het maart dialectmaand is, wil ik je graag voorstellen aan Remco van der Weert. Hij hertaalde 5 van zijn lievelingsnummers van Liesbeth List in het Limburgs. Remco, goedenavond. Goedenavond, hallo Jan-Erik. Jouw grote voorbeeld, jouw idool Liesbeth List, is woensdag overleden, 78 jaar oud. Jij hebt haar persoonlijk gekend. Hoe is het met jou? Het gaat nu goed. Ik heb de afgelopen 2 dagen natuurlijk flink gehuild en gerouwd. Maar het is goed zo. En na het interview, het laatste woord met Liesbeth, heb ik er echt vrede mee. Want ze was zelfs zo nuchter over de dood. En ze wilde dat we het leven gewoon gaan vieren, ook na haar dood. En dat geeft een soort rust. Wat was het voor een vrouw? Ik heb haar leren kennen zo'n 5 jaar geleden, dus nog niet eens zo heel erg lang. Maar vanaf het begin heeft zij altijd, zij was zo positief, dankbaar, sterk, ondanks dat ze zo'n kleine dame was. Krachtige vrouw en heel lief en ook vooral heel veel humor. Ik heb zo vaak met haar gelachen. En dan zaten we weer op een terras en dan waren we gekkigheden doen. En dan keken de mensen naar ons en dan zei ze, psst, wat zijn wij toch verschrikkelijk. En dan hield ze haar mond en dan kwam op een gegeven moment daarna leuke mensen. En dat zijn van die momenten die ik natuurlijk nooit vergeet. En die zijn me heel dierbaar. Hoe heb je haar leren kennen? Via Daan Bartels heb ik haar leren kennen. Hij deed de wandeling over Liesbeth List. En hij heeft me meegenomen naar wat voorstellingen van haar. En hij kent haar al vanaf zijn 17e. En na een van haar voorstellingen heeft ze ons uitgenodigd om bij haar op bezoek te komen. En zo heb ik haar persoonlijk leren kennen. Ja. Wat is het dat je zo aanspreekt in haar werk? Ja, die dame, wat ik zeg, ik heb haar 5 jaar geleden leren kennen. Ik kwam bij haar thuis. Daar stond dat enorme oeuvre van haar. Ze had een hele mooie gang met al haar foto's, met al die bekende mensen waar ze mee heeft gewerkt. Met Jacques Brel, met Charles Aznavour, Theodorakis. Het was zo indrukwekkend en ze ging daarover vertellen. En toen dacht ik wil gewoon alles van deze dame wil ik horen, zien, hebben. En ze heeft ontzettend veel gedaan. En dat vind ik zo bijzonder. En ze raakt. Weet je, alles wat ze deed, dat zei ze zelf ook. Ze zong nooit dingen die ze niet wilde, waar ze niet achter stond. En alles wat zij deed, was gewoon vanuit haar gevoel. Ja, en dat hoor je. Dus dat vind ik zo bijzonder en mooi. Ja. Hoe ga je haar herinneren? Als die lieve vriendin ook. En ook natuurlijk als de Liesbeth List. Maar vooral, ik heb er natuurlijk de laatste jaren mogen meemaken. En hebben, wat ik zei, ontzettend veel leuke dingen mogen doen. We keken met haar naar haar dvd's. Wat ze ontzettend leuk vond en fijn dat we dat samen konden doen. Want dat had ze nooit eerder bekeken. Dat deed ze gewoon nooit. En dus ik herinner me vooral dat we hier op de bank zitten met een wijntje te kijken naar haar prachtige oeuvre en dat we daar met z'n drieën samen met Daan van hebben genoten. En zo herinner ik me haar gewoon als die lieve vriendin. Remco, heel veel sterkte de komende tijd. Dankjewel. Het zijn rare tijden. We hebben elkaar ruim voor het overlijden van Liesbeth List en voor de corona-uitbraak gesproken in het Amstel Boathouse, een restaurant-zalencentrum in Amsterdam. Laten we naar die opname gaan luisteren. Remco, nogmaals sterkte en dankjewel. Dankjewel. Dat we elkaar spraken in het Amstel Boathouse was niet toevallig. Het is een bijzondere locatie. Het is een hele bijzondere locatie, want Ramses en Liesbeth zijn hier ooit begonnen in 1964 met het Chaffee Chantal programma. Dus vandaar. Hier in deze... op deze plek waar we nu staan. Dus dat is allemaal hier op 22 oktober 64 begonnen. Maar toen zag het er anders uit, denk ik. Inderdaad, het is inmiddels volgens mij helemaal verbouwd. Maar de voorkant, waar ze echt hebben opgetreden, is volgens mij nog in de oorspronkelijke setting. Pim Pronk is eigenaar van het Amstel Boathouse. Het heette toen, Liesbeth en Ramses hier optraden, heette het anders, hè? Ja, toen heette het nog het Miranda-paviljoen. En sinds wanneer bent u de baas hier? Sinds 3,5 jaar. En u heeft de naam veranderd? Ja, daar vonden we tijd voor. En mooi aan de Amstel, dachten daar kunnen we een mooie combinatie van maken. Dat klinkt ook iets internationaler dan Miranda.
Ja, maar ja, dat was niet het idee hoor. Nee. Miranda, dat was een wethouder hier in Amsterdam, hè? Ja, klopt. En die heeft heel veel goeds gedaan voor de stad toen de tijd. Je hebt ook de Mirandalaan en het Miranda zwembad. Dus hij wordt nog steeds wel herdacht wat dat betreft. Maar wij zijn nu een andere weg ingeslagen. En iedereen vond dat goed, dat u zomaar die heilige naam Miranda van de gevels sloopte. Ja, het paviljoen was wel een beetje vergane glorie. En, dus die had wel een facelift nodig. De tijd dat die naam eraf ging. Ja, maar de geschiedenis blijft, hè? Precies, en over die geschiedenis moeten we het natuurlijk hebben, want hier gebeurde het. Was die deur hier ook al, de ingang? Nee. Echt de hoofdingang daar Kunnen we even in het kant oplopen? restaurant, wat nu het restaurant is. En dan voor de open haard hebben zij inderdaad samen de eerste, ik denk duet gespeeld. Ja, het was een hele ensemble met Loesje Hamel, Thijs van Leer en Ramses Shaffi en Liesbeth. En ik ben even zijn naam. Nou, dan zoeken we op. Trapje op, komen we in het oude gedeelte van het Amstel Boathouse. Dit is dan de oude schouw waar ze stonden. Het is nu omgebouwd tot bar. Ja, klopt. Hoe heet dat? Fries koelstellen staan erin waar de drankjes staan. Voor de drankjes, maar inderdaad de schouw die blijft. En ja, dat is toch een stukje, net als het dak, is natuurlijk ook helemaal echt oud zoals het was. Hout, spanten, grote zeilen van een boot die hier boven de bar hangt. Die heeft Uberdag natuurlijk. En af en toe een lekkage, want dat hoort bij deze leeftijd van het gebouw, 134 jaar. 134 jaar geleden is dit pand er neergezet. Ja, het is 1 jaar ouder dan het Concertgebouw in Amsterdam, dus daar zijn we best een beetje trots op. Dus we willen het ook zo mooi houden. Ja, nogmaals, dit was een podiumpje dan hier voor de schouw? Nee, het was echt voor de schouw. Op de foto zie je ook nog echt dat het een open haard is. En daarvoor stonden ze gewoon. Het was niet echt een verhoging volgens mij hoor. Nee, dit is inderdaad niet echt als een theater. Het was geen theater. Ze stonden inderdaad voor die schouw. En het publiek zat daar gewoon omheen. En kon genieten van de mooie zangkunsten van onder andere Liesbeth en Ramses. Ja, en daar zijn dus nog foto's van? Daar zijn foto's van. En geen filmpjes van deze optredens. Maar wel nog van Chaf Chantal programma. Maar wel foto's. Ja, zeker. En die heeft u hier ook hangen? Niet hangen, we hebben ze wel, maar we hebben ze te klein om ze leuk te kunnen ophangen. Wat ik altijd nog wel vind, het is jammer dat Ramses er niet meer is, maar hij is inmiddels onze buurman geworden. Hij ligt hier iets verderop bij de begraafplaats, bij Zorgvliet. Dus hij stond nog wel een beetje bij ons en 1 keer per jaar ongeveer komt Liesbeth ook langs nog. Dus dat is wel mooi. We moeten het gaan hebben over jouw werk. Zeker. Zullen we even... Ja, we gaan naar Mokka zitten. Ja, dank je. Ga je die brengen. We lopen even weer de gang door. Trapje af, langs de toiletten. Het nieuwbouwgedeelte van het Amstel Boathouse. De trap weer op. Maar het is best groot nog, meneer Pronk. Ja, zeker. Het heeft 8 zalen en we kunnen zonder restaurant al 1000 man kwijt. Dus ja, het is wel groot. Inmiddels allemaal aangegroeid. Hè. Dat was toen in de jaren 60 niet. Het is nu het laatste stuk is denk ik 20 jaar geleden bijgebouwd. Ja. Gaat het goed? Maar prima. Goeie plek? Ja, prachtige plek. Zo mag ik het graag horen. Ik had ook geen ander antwoord verwacht. Oké. Dankjewel, super. Ik zei het al, Remco van der Weert heeft het lef gehad om liedjes van Liesbeth List om te zetten in het Limburgs dialect. En aangezien maart de dialectmaand is bij Radio Oost en de Roze Golf natuurlijk niet wil achterblijven, dacht ik van ik moet Remco gaan interviewen. Remco, laten we het anders doen. Laten we eerst eens even luisteren naar een dwarsdoorsnede van wat je gedaan hebt. Okay. Dan weten we waar we het over hebben. Want als ik drink, drink ik op dich. En als ik bemin, dan bemin ik dich. Heb het leven lief. Als de stervend grond en als de lente komt en verberg dich niet. Diesen Toverspel, diesen Toverspel. Wil ik niet, dan wil ik weer wel, het is een toverspel.
hab mich lieb, hab mich lieb, hab dit lichaam lief. Want door die pedalen moest ik gaan, om uiteindelijk op de berg te staan. Want wie weet de eerste wat ze slechts, wat de wereld dichterbij je heeft. Nou ja, de kenner zal ze herkend hebben, de liedjes van Liesbeth List. Welke liedjes heb jij hertaald? Nou, ik heb Zonder Woorden van Frank Boeien hertaald in het Limburgs. Heb een leven lief van Han Koreneef. Toverspel van Chris Pilgrim en Boudewijn Spits. Ik denk dat dat niet alle Liesbeth List-kenners kennen. Dus daarom vond ik dit een heel leuk lied om te hertalen. De Verzoening heb ik hertaald van Frank Boeien. En Door diepe dalen van Jan-Simon Minkema. Nou heeft Liesbeth List natuurlijk een ongelooflijk oeuvre. Ja, klopt. En waarom dan deze 5 liedjes? Nou, dit is heel grappig. Waar ga je beginnen? En ik ben begonnen met 10 liedjes te vertalen. En toen ging je naar de studio en dan ga je ergens beginnen. En toen uiteindelijk zijn deze 5 het geworden. En wellicht als het een succes wordt, dat nog meerdere gaan volgen. Wanneer is het een succes? Wanneer is het een succes? Nou, als het gewoon gedraaid wordt, gedownload wordt en we misschien een aantal keer mogen optreden. En het is eigenlijk nu wel een succes, want Liesbeth List heeft het zelf ook beluisterd en ze vond het heel mooi. En ik denk dat dat gewoon het allermooiste is om te horen, dus dan is het succesvol. Het heeft haar zegen. Goedkeuring. Ja, het heeft haar zegen en het heeft haar geraakt. Dus dat... Wat is het dat je zo raakt in het werk van Liesbeth List? Ja, dat is echt even... Hoe omschrijf ik dat? Sowieso toen ik haar voor de ik heb haar leren kennen toen ik zelf nog een klein jong jongetje was. En toen ken ik haar... Ik zie gewoon nog die beelden op tv van... ik geloof van de Tros. En daar op volle toeren. En daar zong zij Te veel, te vaak. Ik denk dat dat het eerste nummer is als jonge jongen... wat ik van haar hoorde. Toen heb ik me daar nog niet zo in verdiept. Maar sinds ik Daan dus ken 5 jaar geleden... omdat hij de Liesbeth List-wandeling ook deed... ben ik me gaan verdiepen in haar oeuvre. En ja, zij zingt gewoon zo gevoelig. En ik heb haar toen zien optreden. En toen zag ik die kleine vrouw met die ontzettend mooie... stem die zo toereikend is. En dat raakte mij gewoon. Wat zij zingt, dat voelt zij. En dat brengt ze over naar het publiek. En ja, ik zat daar gewoon met tranen in mijn ogen naar haar te luisteren. En sindsdien ben ik gewoon echt me gaan verdiepen in alles van haar. Ja, des te opmerkelijker is het dat je dan toch het lef hebt om die liedjes op te pakken en daar wat mee te doen. Ja, het leuke is, Liesbeth heeft natuurlijk in ontzettend veel talen gezongen. Portugees, Duits, Engels, Frans. Zelfs gewoon ook in het Fries, bij wijze van spreken. Maar Limburgs, dat had ze nog nooit gedaan. En ik zong altijd, als we dan in de auto naar Maastricht reden... of naar Liesbeth als we op bezoek gingen... dan draaiden we vaak haar muziek in de auto... en dan zong ik het in mijn Limburgse taal mee. En toen zei Daan een keer van, daar moet je iets mee doen. En, ik zou denken afblijven, want het is heiligschennis misschien wel... om liedjes van Liesbeth List op deze manier aan te pakken. Ja, misschien wel, maar toch heb ik het aangedurfd. En, waar haal je die lef vandaan dan? Het klonk gewoon heel mooi. Dus toen op een gegeven moment ben ik samen met mijn zusje... ben ik de liedjes gaan vertalen. En nog een vriend van ons, Luc Volders. En dat eerste nummer was Zonder Woorden. En dat klonk zo magisch... Dat heb ik bij mijn zangdocent opgenomen. Dat heb ik toen aan Liesbeth laten horen. En dat raakte haar ook. En toen dacht ik, ja, dan ga ik het doen. Ja, als Liesbeth List het zelf goed vindt... Ja. Dan heb je de zegen waarschijnlijk. Dus ja. Remco van der Weert heeft 5 liedjes van Liesbeth List vertaald in het Limburgs. En omdat het dialectmaand is, hebben we het nu met Remco over zijn werk. Remco, wat heb jij met dialect? Grappige is eigenlijk toch wel vrij weinig. Ik kom uit Meersen. Het dialect zoals ik de liedjes zeg maar ook van Liesbeth zing. Ik ben daar opgegroeid. Een hele rustige, liefdevolle jeugd gehad. Maar ja, ik voelde me er nooit helemaal thuis. Toen ik 17 jaar was, merkte ik al snel dat ik
toch anders was dan de normale jongens in het dorp waarschijnlijk. En, hoe merkte je dat? Nou ja, ik vond Liesbeth List leuk. Daar begon het al bij toen natuurlijk. nog niet. Nee, is het grappige. Dus, toen, het eerste liedje dat je zag op televisie? Ja, dat vond ik wel leuk, maar ik draaide eigenlijk geen Liesbeth List. Dat is echt iets van de laatste 5 jaar. Ik zal niet vertellen wat ik toen draaide, maar ja, doe eens. het was echt een heel ander genre. Ik denk dat ik toen echt nog van het foute Nederlandstalige lied hield. Wat is fout? Nu maak je het spannend. Wat is fout Nederlandstalig? Liesbeth List is toch wel het beter Nederlandstalige lied. Ja, waarin onderscheidt zich dat dan? Wat is goed en wat is minder goed? Haar liedjes die gaan ergens over. Die hebben een bepaalde diepgang. En meezingers van Corrie Konings en Hanny is toch een heel ander niveau. En dat vond ik toen nog wel erg leuk, aantrekkelijk. En, je moet ergens beginnen ook, hè? Je moet ergens beginnen. Het is wel altijd bij Nederlandstalig lied gebleven, muziek. Maar inmiddels dus Liesbeth List. Maar ik ben even je vraag, je vroeg wat heb ik met Limburg? Ja, je bent 17, je draait Corrie Konings op je jongenskamertje. Corrie Konings en kom er dan achter dat je op jongens valt. En ik had in die tijd een vriendin ze woonde in Limburg, maar oorspronkelijk kwamen ze uit Utrecht. En haar ouders hebben die hele coming-out begeleid. En uiteindelijk ben ik gaan werken en ben ik naar Amsterdam verhuisd en ben ik op mijn 20ste gaan werken bij een luchtvaartmaatschappij. Dat doe ik nog steeds met heel veel plezier. Bij dezelfde? Bij dezelfde. Ik ben loyaal en betrouwbaar. En dus ik heb eigenlijk... Kijk, ik kom heel graag in Limburg voor mijn familie. Mijn zusje woont er en dat vind ik allemaal hartstikke leuk. Maar carnaval of zo, dat vier ik niet. En ik dacht eigenlijk heel weinig met Limburg te hebben, totdat ik eigenlijk ontdekte met mijn zangdocent, Michelle Koertens, dat als ik in het Limburg zing, dat ik dan veel meer mijn gevoel kan uiten. En dat gebeurt nog niet zoals ik in het Nederlands zing. Dus eigenlijk sta ik misschien toch nog wel heel dichtbij Limburg en brengt deze muziek me ook weer terug naar Limburg. En ik vind het heel leuk om dit project zo te mogen, hoe zeg je dat? Te doen, ja. Aan te gaan. Ja. Maar even weer terug, werd er bij jullie thuis dan Limburgs gepraat? Ja, en nog steeds, ook als ik wel eens met Daan in Limburg kwam, die natuurlijk Nederlands spreekt, dan is het voor mijn familie heel lastig om te continueren in het Nederlands. Dus na 1 zin vervallen we meteen weer in het Limburgs dialect. Maar hoe komt dat dan toch dat je in het Limburgs dialect je beter kunt uitdrukken kennelijk dan in het Nederlands? Ja, wie zal het zeggen? Daar liggen toch mijn roots. En dat kan ik niet echt uitleggen. Ik denk dat dat gewoon mijn eerste taal is geweest. Zo ben ik gewoon opgevoed en dat spraken we altijd thuis. Ook op school? Nee, niet op school. Maar als je natuurlijk pauzes had, dan spreek je met je vriendjes, vriendinnetjes ook weer gewoon in het dialect. Dus, en ook daar natuurlijk, de leraren hebben allemaal die zachte G. Dus iedereen spreekt daar gewoon dialect. Ja. Wat je trouwens net zei, het is even weer een zijspoortje, maar wel interessant denk ik. Je zei dat jouw schoonfamilie, die niet je schoonfamilie uiteindelijk geworden is, omdat het de ouders waren van je vriendin destijds, je coming out hebben begeleid. Ja, klopt. Hoe zat dat? Hoe dat zat? Nou, het is wel heel grappig. Ik leerde Roos kennen op de dansschool, werd verliefd. En een maand later ging ik voor het eerst naar de ouders van Roos. En volgens mij hebben zij heel snel al tegen Roos gezegd van, goh, lieve Roos, een hele leuke, lieve jongen, maar wij denken dat hij wellicht misschien op jongens zou kunnen vallen. Nou, dat werd meteen door Roos ook aan mij gevraagd. Dat vond ik heel lastig. Maar Roos zei tegen haar ouders van, ja, maar ik vind hem zo lief. En toen hebben die ouders gezegd van, oké, hij is ook heel lief. Gewoon ga lekker jullie gang, kijk waar het schip strandt. En mocht het toch zo zijn, dan wordt het gewoon je broertje. En zo is het gegaan. Je bent haar broertje geworden. Ja, ik ben nog steeds, is Roos mijn zus. En noemt ze mij haar grote broer. Dus dat is altijd zo gebleven. Dus dat is heel bijzonder. Maar even terug naar die dansschool, hè? Ja. Je komt daar binnen. Ja. En toen? Ja, dat was destijds liepen we op die avond een modeshow. En ja, grappig hè, ja, een modeshow. En ik werd gekoppeld aan haar, aan Roos. En zij keek me aan en zat een hele mooie rode lippenstift op. Beetje à la Liesbeth List, als ik nu nadenk. Echt mooie rode volle lippenstift op. En ja, zij
Zij vond mij leuk en dat zei ze ook meteen. En ik was best wel bescheiden en een beetje onzeker in die tijd. Maar Roos kwam uit Utrecht, best wel grote mond. En die zei van, ik vind jou leuk. En ik wil met jou zoenen. Nou ja, uiteindelijk is het mijn vriendinnetje geworden. En nu mijn zus. Ja, nu ga je weer heel erg snel. Hè? Maar, ik weet niet wat je wil weten. Nou ja, ik ben even benieuwd naar de Remco van 17. Want je was onzeker, bescheiden. Maar had je toen al wel door dat je dan toch misschien anders was? Ja, kijk, als je terugdenkt, dan zijn er allemaal signalen geweest die ik toen op dat moment misschien niet herkende, maar achteraf wel. Ik zat in een dansgroep, we deden wedstrijddansen in een formation team. En ik weet nog ook dat we waren toen tweede van Nederland en we mochten meedoen aan de Europese kampioenschappen. En ik weet nog zo goed het moment dat we in de kleedkamer zaten met het team uit Oostenrijk. En dat daar een bloedmooie jongen ook aanwezig was. En ik kreeg het zo warm. En dat had ik nog nooit meegemaakt. En ik ben gewoon echt letterlijk gevlucht naar het toilet om te denken, wat gebeurt er met mij? Dus dat waren natuurlijk wel allemaal signalen. Maar ik wist toen niet zo goed wat het was. Ik wist het niet. Dus ja. En achteraf, weet je, ook doordat ik haar leerde kennen, kwamen bepaalde dingen, werd het bevraagd. En ging zij me vragen van, ja, maar waarom vind je me dan leuk? En toen moest ik gaan nadenken. Dus toen is dat balletje eigenlijk gaan rollen. En hebben de ouders van Roos het er nog moeilijk mee gehad om jou te begeleiden? De ouders van Roos niet. Mijn eigen ouders vonden dat wat lastiger. Maar de ouders van Roos zijn die hebben mij heel goed begeleid en opgevangen. Ja. Ja, want je zegt al, thuis lag het lastige. Speelde dat een rol? Kijk, het is natuurlijk in Limburg het katholieke geloof. Niet dat we praktiserend zijn of zo, maar het speelt denk ik toch mee. Het gaat zo ver en zo diep. En een klein dorp waar iedereen elkaar kent en mijn ouders een bakkerij hebben. Dat was gewoon lastig. Mijn moeder vond het gewoon moeilijk om die was denk ik bang voor wat ging het dorp zeggen. En dat heeft ze heel lang proberen te onderdrukken door mij bijvoorbeeld, doe maar normaal, ga maar voetballen. En dat wilde ik allemaal niet. Ze hebben gewoon hun best gedaan. Weet je, nu hebben ze me volledig geaccepteerd en de liefste ouders die er zijn. En toen was het voor hen ook nieuw en wennen. Dus het is gegaan zoals het is gegaan. Maar gaf dat strijd dan? Discussies aan de tafel, aan de keukentafel? Ik weet nog toen ik mijn coming out had. Mijn vader ging meteen naar boven. Hij is duivenmelker als hobby. En daar werd nooit over gepraat. Nog steeds wordt daar niet echt heel erg over gepraat. En we hadden het er gewoon niet over. Dus toen de ouders van Roos mij een soort van opvingen, was dat heel fijn. Je kon het met hen bespreken? Ja. En dat was misschien ook niet in eerste instantie, als ik terugkijk, heel leuk voor mijn eigen ouders. Omdat ik dus liever was bij Roos. En dat is gewoon toen zo gegaan, wat ik zeg. En nu is het allemaal oké, dus dat is fijn. Maar ik denk als we het allemaal nog een keer over zouden kunnen doen, dat het wellicht anders zou zijn gegaan. Met de kennis van nu, ja. Ja, met de kennis van nu inderdaad. Terug naar de muziek. Ja. Heb het leven lief. Mooi. Dat is een vertaalstuk uit het Frans. Laten we even luisteren hoe Florent Pagny. Qui ternissent les miroirs, savoir donner sans reprendre, ne rien faire qu'apprendre. Dit is de versie van Florent Pagny. Dit is de versie van Lisbeth List. Als de regen valt en als de donder knalt, zing het hoogste lied. Vlieg in vogelvlucht door de blauwe lucht. Heb het leven lief en wees niet bang. En dit is de versie van Remco van der Weert. U laat het mot, totdat ze stikt in al die tronen. Maar ontwapen die verdriet, met dezelfde overgave. Es kwam met de huur. Heb het leven lief van Remco van der Weert en dan heet het... Heb het leven lief. Je bent heel dicht bij de vertaling gebleven. Eigenlijk heb ik alle nummers gewoon echt letterlijk vertaald. Klopt. Alleen bijvoorbeeld de verzoening, dat heet dan... de verzoening hebben wij geen Limburgse vertaling voor. Dus dat is bij elkaar geworden. Maar alle andere liedjes zijn eigenlijk gewoon letterlijk vertaald met een aantal aanpassingen, zodat het beter klinkt.
maar wel letterlijk inderdaad hertaald in het Limburgs. Ja. En Hebben, Leven, Lief is natuurlijk ook het credo geworden van Liesbeth List in de jaren 90. Het is zo op haar lijf, zeg maar, geschreven door Han Koren, heeft prachtig gedaan. En het was inderdaad een hit. Savoir Aimer in 1997, geloof ik, een nummer 1 hit in Frankrijk. Dat werd door Liesbeth opgepikt. En Liesbeth heeft Han Koren gevraagd om daar eens naar te kijken. En ze hebben heel intens ook gesproken. Want Han Koren wil daar echt leren kennen. En toen is dit lied daaruit gekomen. Ja, ik vind het echt een heel mooi nummer. Ja. Leef is een kind van de wind en van de liefde, en herken de open blik in de ogen van een vreemde. Dans met de maan, slaan die nerm de sterren, gangt die druimen achterna, op de maat van de seizoenen, heb het leven lief. Es de storm in het grond en es de lente komt en verbergt dich niet. Es de regen vult en es de donder knalt, zing het wachtste lied. Vlieg een vogelvlucht door de blauwe loch, heb het leven lief en best niet bang. Pluk elke vrucht, des de aan de dagsies hangen, en herken de open lach in de lippen van een vreemde, vriend met de zon, en verdringen al zijn stralen, en hun arm zijn spiegelbeeld in de rimpeloze viva. Heb het leven lief. Es de storm in het grond en es de lente komt en verbergt dich niet. Es de regen vult en es de donder knalt, zing het wachtste lied. Vlieg een vogelvlucht door de blauwe loch, heb het leven lief en best niet bang. Huil het mot, totdat ze stikt in al die tronen, maar ontwapen die verdriet met dezelfde overgave als wat met de huurs. De kent uit in een escherize, het geluk van het moment, zet een streep door het verleden, heb het leven lief. Es de storm in het grond en es de lente komt en verbergt dich niet. Es de regen vult en es de donder knalt, zing het wachtste lied. Vlieg een vogelvlucht door de blauwe loch, heb het leven lief en best niet bang. Heb het leven lief, met de ogen toe of in het volle licht van West-Zuus. Pak de liefde vast en verlies haar niet, heb het leven lief. In de grieze nacht en als de morgen lag, heb het leven lief en best niet bang, best maar niet bang. Maar niet bang, best maar niet bang, best maar niet bang,
Heb het leven leef. Hup het leven leef. Ja, Hup het leven leef. Hup het leven leef. Ja, misschien. Zo is het. Het is een kwestie van geduld, hè? Ja, zeker. Voordat heel Nederland Limburgs lult. Zeker. Ja. Remco van der Weert heeft de moed gehad om dit meesterwerk van Liesbeth List te hertalen in het Limburgs. En het is fantastisch, is het uitgepakt. Ze heeft een cd'tje volgemaakt, 5 liedjes al met al zijn er nu verschenen in het Limburgs. Remco, dit smaakt naar meer. Dit smaakt zeker naar meer, ja. En het leuke is dat ik samen met Daan een liedjesprogramma aan het maken ben, van Amsterdam tot aan Maastricht. Maar het smaakt naar meer. Dus ik hoop echt nog veel meer mooie nummers van Liesbeth te mogen zingen. En ik wil ook nu gewoon de oorspronkelijke liedjes gaan zingen. Dus in het Frans, in het Duits. En ook altijd nog dit stukje wat ik zo leuk vind om de Limburgse vertalingen te gaan doen. Dat blijf ik ook doen. Maar ja, ik heb er heel veel zin in. Ja. Maar is dit nu een carrière move van je? Ik denk dat het een hobby wordt. Met hopelijk wat optredens. Je blijft vliegen. Ik blijf vliegen, ja. Ja. Tenzij ik ontdekt word natuurlijk. Maar daar ben ik misschien een beetje te oud voor. Hoezo? Nou ja, ik ben geen 18 meer. Maar moet je 18 zijn om ontdekt te worden dan? Nee, maar dit is gewoon een hobby. Dus ik doe dit met heel veel plezier. En we zien wel waar het schip strandt. We zien wel waar het schip strandt. Remco van der Weert over zijn net verschenen cd met liedjes van Liesbeth List in het Limburgs. Het gesprek is opgenomen voor het overlijden van Liesbeth List. Als je meer wil weten over Remco en zijn liedjes, kijk dan op onze site rozegolf.nl. Daar vind je ook het laatste roze nieuws. En reageren kan via rozegolf@rtvoost.nl. Volgende week is er weer een Roze Golf. Tot dan!